Welkom bij Kikker TV. Vandaag staan we op het strand in Breskes en zoals je ziet is het hier redelijk aan het waaien. Er was een flinke storm afgegeven, want het valt nog allemaal reuze mee. Er zijn mensen te zien, dus wij gaan die mensen even vragen waarom ze hier vandaag zijn. Of wat speciaal voor de storm is of niet. Ik ben Jacqueline Schoonaert. Ik woon hier vlak achter, beneden, hier net het trappetje af. Maar oorspronkelijk kom ik uit Amsterdam, maar ik woon al bijna 30 jaar hier. En ja, wat is mooier als storm? Er is niks mooiers. Daarbij doe ik ook nog de Foto Academy. Dus ja, moet je mooie fotootjes maken. Dus, ja. Echt een stormhunter. Ja. Het is geen springtij. Nee, helaas. Dat is wel jammer. Dat is pas vannacht. Ja. Want dan loopt de kaai onder en dat is het mooiste wat er is natuurlijk. Hè. Mijn naam is Cor Henderson, redelijk ben ik hier bekend en ja, ik ben de hele dag al met Sint-Nicolaas op pad en nu ben ik eigenlijk aan het kijken of hij eigenlijk wel nu met de storm naar buiten komt, maar ik geloof niet dat het zo ver komt. Maar ik kom eigenlijk ook meer voor een beetje foto's te maken. Ik maak van foto's mooie posters en dan probeer ik aan de wand te hangen en ik geef op familie en mijn ouders wonen zelf in Rotterdam, dus ze vinden dat prachtig natuurlijk om een keer een mooie foto van Breskes van de zee, van de storm. Speciaal voor de storm naar hier komen? Ja, heel specifiek. Hè? Ja, echt. Misschien ietsje vroeger dan dat we gepland zijn. Ja, we zijn bang dat we te vroeg zijn, maar het is nu nog licht, dus zien we weer meer. We hadden nog wat verplichtingen later op de dag, dus het moest nu of niet. Ik ben Jelle, ik woon hier in Breskes. Daarom ben ik hier ook en we wouden even gaan kijken naar de storm. Dus je bent niet speciaal voor de pannenkoek gekomen? Nee. Speciaal voor de storm? Ja. En bevalt het een beetje? Ben je op het strand geweest? Ja. Niet weggewaaid? Nee. Hoogste waterstand sinds de watersnoodkamp van 1953. Bresco op drift, winkels waren overstroomd, er was ook duinafslag. Kikker TV was erbij. 4,15 meter, dat is echt heel hoog, hè? Dat is heel hoog. Ik heb begrepen dat het de hoogste waterstand is na 1953. Ja? En de wereld heeft gewoon doorgeslapen. Niemand heeft wat gemerkt, behalve de mensen hier. Ja. Wijst eens aan, 4,15 meter. Dat is ongeveer tot hier. En dan zit je ongeveer een meter boven het waardek. Ruim een meter boven het waardek, dus dat is nog wel wat. De mensen van Breskes die zijn niet snel uit het lood geslagen, hè? Nee, maar we hebben een hoge dijk. We kunnen er nog tegenin. Goeiedag mevrouw, u bent van de Erasmus Viswinkel in Breskes. Ja, klopt. U bent de eigenaresse. Ja. Wat is hier vannacht allemaal gebeurd? Nou, het water is heel hoog gekomen, rond een uur of 4. Was het op zijn hoogst. En dan is het hier natuurlijk binnengekomen. En ja, dat is een grote ravage. De vliegtuig doet het niet meer. En mijn vitrine die staat onder water van onder. Dus dan moet eerst een bedrijf komen om dat helemaal schoon te maken en droog te maken. Hoe vaak gebeurt het nou? Dit is van 2007 geleden. En... Dus 5 jaar, 6 jaar. Nou, u heeft hard gewerkt dat de winkel toch weer open kan, dat de klanten er geen last van hebben. We zijn om 7 uur begonnen, maar het is nu bijna 10 uur en we zijn nog niet klaar. Het is echt een hele ravage. Ik sta hier bij Kikker TV bij Kosten, de watersportwinkel in Breskes. Er is ook een en ander gebeurd. Ik sta met Bianca en Frank. Kunnen jullie zeggen wat jullie vanochtend hebben aangetroffen? Een natte winkel. Een vloer die helemaal blank stond. Dus dat was wijlen. En hoe laat hebben jullie het ontdekt? 6:30 zijn we gebeld door Marcel van de KNRM. Ja, dan kan je er toch niks meer aan doen, want ik kan naar waterschot naar mijn s'avonds aan gezet, maar ja, die hebben toch niet afdoende gewerkt. Dus dan moet even aan de constructie gewerkt worden, en we dat de volgende keer dus niet meer hebben. Het is nu een paar jaar dat jullie deze zaak hebben. Het is nog nooit eerder voorgekomen? Gelukkig niet. Nee. Nee, we hebben nu al een paar uur gedweld en we hopen dat het weer een hele tijd gaat duren. Ik sta hier met Jaap Albrechtsen.
in Breskis. Meneer was vannacht hier al bij de waterstijging van 4,15 meter. Dat is een enorme hoogte. Kunt u het even aanwijzen, meneer? 4,15 meter. Ze had tot 3,90 boven NAP. Ja, dat was ongeveer tot hier. 4,15 meter. En bij de watersnoodramp van 1953, ja, dat was 4,53 meter boven NAP. Dus dat moet hier ongeveer geweest zijn. Is het nog gevaarlijk geweest vannacht? Nee, absoluut niet. De dijk is ook genoeg. Hè. We staan hier bij Nieuwvliet. We hebben gezien hoeveel schade in Breskis is aangericht. Hier is de 5 meter duin weggeslagen. Echt een enorme ravage. Dus hopen dat het vanavond niet zoveel schade gaat aanrichten. Kijk, het even in zijn bresjes. We aan het kijken hoe het water wil komen. Vannacht is het heel veel hoogwater geweest. En hebben we stand bereikt van 4,10 meter. En dat was de hoogste stand na 1953. Dat is 60 jaar geleden dus. En dat is vrij bijzonder. Maar vandaag gaat het niet zo hoog komen. Ik denk dat we een half meter lager blijven. We gaan straks een stukje over de haven lopen en kijken wat of er al te zien is. Oké, nog steeds op Breskishaven. Het is nu hoogwater. Het is voor de tweede keer vandaag dat het hoogwater is, maar de afgelopen nacht is er nog een 60 centimeter meer geweest. En dan Bresco was afgedreven en die was hier achter mij. Was die op die plankier terechtgekomen. Hoe het mogelijk was, dat snapt men niet, maar er was geen beschadiging, die zat dan gewoon. Net eerder of er een grap was uitgehaald. Dat die bij een kraanwagen hier even neergezet was. Maar het water dat is nu al aan het vallen. Er is geen noemenswaardige schade. Wel een beetje veel wind gehad. Maar daar komen we uiteen. Bedankt voor het kijken.